Daar ben je dan, in de Bovenkerk van Kampen. Ja, het meest in het oog springende monument hier. In de wijde omgeving steekt hij er bovenuit. De Sint-Nicolaaskerk, zo heet hij officieel. Maar door zijn ligging en zijn statuur, de Bovenkerk. Wat de nachtwacht van Rembrandt voor het Rijksmuseum is, is het Hienzorgel uit 1742 voor onze Bovenkerk. Maar we hebben natuurlijk meer, want naast de Hiens hebben we hier ook een Averkamp. Hij is hier begraven, de beroemde schilder van de winterlandschappen. En hij wordt hier herdacht. U kunt hem zien, daar in de steen op de muur. Maar we hebben hier natuurlijk meer mooie dingen. Dit deel van de kerk, ontworpen door dezelfde bouwmeester als de bouwmeesters van de Dom van Keulen en de Dom van Praag. Een prachtig rijtje toch? Kampen, Keulen en Praag. En met de grote toren die voor de kerk staat, daar beroemde klokken van Geert van Wouw. En ook die ligt hier begraven en wordt herdacht. De klokken van Geert van Wouw zijn natuurlijk wereldberoemd. Een aantal jaren geleden is het gelui uitgebreid. En we hebben een van de grootste aantallen klokken hier als gelui hangen in de Bovenkerktoren. Zeer ook de moeite waard als die weer gaan luiden. En omdat het een Sint-Nicolaaskerk is, hebben we natuurlijk ook een Sint-Nicolaas. Wouter Berns schilderde dit voor ons, voor zijn tentoonstelling. Want deze kerk is niet alleen een beroemde concertzaal aan het worden. Het is een complex waar kunstenaars een plaats vinden voor tentoonstellingen. Zo proberen we ook naast een kerkelijke bestemming een mooie culturele invulling te geven aan dit wonderschone gebouw. Je kan hier je hart verliezen. Maar er is iemand die echt zijn hart verloren heeft in Kampen. En dat is Jan-Willem de Winter. Zijn hart zit in deze urn. De enige Nederlander die in het Pantheon van Parijs bij Napoleon is begraven. Want hij won ooit een belangrijke zeeslag. Ik hoop dat u uw hart ook verliest in Kampen. En ook aan de Bovenkerk. Ik hoop dat het nog even duurt voordat uw hart in zo'n urn terecht zou komen. Welkom in de Bovenkerk. Er is hier heel veel te zien.